Op dit stuit kunnen nog bouwd worden op industrieterrein De Hemmen onder Aaszoon. Maar hoe net al te lange tijd moet de gemeente nee verkeerpje. Als we nu kijken naar hoe het gaat en als we kijken wat er afgelopen jaar verkocht is, ongeveer 5 hectare. En wat we nog in voorraad hebben, we hebben nog ongeveer 10 hectare op voorraad in onze stedelijke zone Sneek-Bolsward. Dan zou je zeggen over 2 jaar zijn we uitverkocht. En dat in een economisch sloppe tijd. Ook bij de ondernemers die nu al op De Hemmen zitten, valt het op dat een soort bedrijven naar Snitsta willen. En dat verbaast haar wel. Om u zinnen binnen genoeg bedrijventerrein waar het leeg staat of waar het mogelijk is tot het bouwen van iets heel moois, zeker maatwerk. En blijkbaar hebben we toch wat extra hier in Snits. Dat mensen het ook graag in willen. En dan ontstaat er automatisch een wachtlijst. En dat extra zou de mooie binnenstad wezen. De volle activiteitenkalender van Snits, maar benammen ik de goede zichtlocatie onder Aaszoon. En dus we toch tot een uitbreiding onder de nog lege kant richting Vosgeren. En daar binnen ze net blij met die uitbreidingsplan. Het hele zicht gaat weg, rust van het landschap, het vogelgebied wat gaat verdwijnen. We worden in feite ingelijfd bij Sneek, zoals het nu staat. En toch moet de uitbreiding dus zo gauw mogelijk komen, zo vinden de ondernemers. Want er ziekjes op oren plakken in de provincie naar uitbreidingsmogelijkheden. Maar dat binnen 1, 2 jaar gerealiseerd worden, ja, dan is dat waarschijnlijk niet haalbaar hier. Dan kan het wezen dat de bedrijven van een plek kiezen. Over 2 jaar is de romte op. Nevens de ondernemers zit de gemeente als wat let maar de uitbreiding van De Hemmen. De wethouder is het er net mee eens. Je bent natuurlijk heel voorzichtig en ook bij het ontwikkelen van het nieuwe stuk zijn we voorzichtig. Je wil niet te veel ontwikkelen, maar je wil wel de gelegenheid hebben om aan te kunnen bieden. Je wil geen nevenhoeden verkopen. Toonsdag zal de gemeente maar de bewoners van Vosgeren om tafel om over de uitbreidingsplannen te praten. Dan moet duidelijk worden hoe grut en hoe gauw die uitbreiding de wezen kan.